kijk eens naar buiten. Er is geen mens op de straat, geen barbecue. Nee, ik weet me geen rot. Ik wil samen gaan dansen en feesten, hey. Vasteloving, dat zit in ons DNA, dat vuurt bij ons en dat pakt niet meer ons af. Vasteloving zit hier in ons hart verstopt. Ook als je vindt hoe dan niet ben jij, wij samen apart van veel speks. Keer aan en zingen hoe hard, veel mensen goed en klein. Een melodie voor iedereen, want vasteloving springt weer. Een melodie voor iedereen, want vasteloving springt weer. Van de eigen ritme en ook nog 20 keer vuurt in mich dansen. Dat is pas dicht met mich, dus hou je mich vast en dan komt alles wel weer goed. In regen of sneeuw en in zon of in kooi. Je laat mich dan zingen en doet uit de mond. En net ik bij mij, hier ook dit virus weer gauw voorbij. Ook als je vindt hoe dan niet ben jij, wij samen apart van veel speks. Keer aan en zingen hoe hard, veel mensen goed en klein. Een melodie voor iedereen, want vasteloving springt weer. Een melodie voor iedereen, want vasteloving springt weer. Alleen ongerein dit joch, alleen ongerein dit joch, alleen ongerein is volgend joch, alleen ongerein, alleen ongerein dit joch, alleen ongerein dit joch, alleen ongerein is volgend joch. Ook als je vindt hoe dan niet ben jij, wij samen apart van veel speks. Keer aan en zingen hoe hard, veel mensen goed en klein. Een melodie voor iedereen, want vasteloving springt weer. Een melodie voor iedereen, want vasteloving springt weer. In de straten van ons Limburg valt een troon op de grond. Een mens luidt verlaten met een lach op de mond. Het denkt terug aan het leven, het vierste muziek. Pas als ze het mist, als er even niet is, wat ze, wat zijn wij in Limburg toch riek. In ieder klein treunkje blinkt jouw glimlach, van alles wat tegen ons hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, dich leest ons niet los. Vasteloving, ik zit voor eeuwig in ons. Ik zit in sepia, een stamvol café, net nooit in optocht toe. Ons geluid, het niet deed, toen die boerenkapel was voor een fles snaps. Gewoon die begeleid tot laat aan de tap. Dus in mijn kop, in mijn hart, in mijn bloed, weet ik net wist ik best, alles kunt goed. In ieder klein treunkje blinkt jouw lach, van alles wat
was die goeds hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, die liet ons niet los. Vaste loving, die zit voor eeuwig in ons. Ik droom even terug, hoe ze zo'n der woordprins. 13 jaar oud en none grote mens. Wat ze beleefd hebben samen dat jaar. Alleen met clichés, met allemaal woord. Vastelovens geluk uit een Limburgse bron. En Limburgers weten haar eigen kunstzoon. In ieder klein treuntje brengt jou een lach. Van alles wat die goeds hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, die liet ons niet los. Vaste loving, niets is voor eeuwig in ons. In ieder klein treuntje brengt jou een lach. Van alles wat die goeds hebt gebracht. Ons liefde, ons vriendschap, die liet ons niet los. Vaste loving, niets is voor eeuwig in ons. Voor altijd en eeuwig in eeuwig van ons. Voor altijd en eeuwig in eeuwig van ons. Loop de bühne op, met de stil zijn leeg. In gedachten klinkt je applaus zo riek. Ik huur het zoomen van een lampen nou. Maar het gordijn blijft stil. Ik mis het gefluister vlak voordat we beginnen. Immers de koffje en in een later komt je binnen. We gaan weer zingen tot de ritje van de stier. Zullen we staan voor het applaus, dan hoort niks als meer tegen vooruit. Stond weer op de bühne met mijn heugtouw als het dijen voor ons tot je springen. Dat we samen zijn aan het zingen. Op wat we brengen. We gaan weer spelen tot we echt niet meer kennen. De kracht van muziek gaan we echt laten winnen. We gaan weer zingen.
Hi, ik ben Reggie Vleeshouwers en ik werk op de ODA-school in Wiert. We zijn allemaal thuis komen te zitten en zo ook de wichtertjes die van u thuis ook onderwijs hebben moeten krijgen. En dat is niet altijd even gemakkelijk. Ik merk het zelf ook, dat ik online les aan het geven ben, mijn instructies, mijn leuke activiteiten, wat afwisseling in mijn programma. Hoe dat de wichter ook het fijn vinden om ermee bezig te zijn. En in de tussentijd ook nog mijn eigen drijwichter thuis heb zitten en die me ook mijn aandacht vragen. Het is heel lastig om dan door een goede balans in te vinden. Dus ik snap dat dat voor andere ouders ook heel lastig kan zijn. Toch heeft het ook een aantal positieve kanten. Ik merk bijvoorbeeld dat ik veel meer heb metgekregen de afgelopen tijd van wie mijn eigen wichter zich ontwikkelen. Wat vinden ze lastig, hoe ontwikkelen ze zich goed in. En ja, dat stukje betrokkenheid, dat had ik nooit zo kunnen hebben wanneer dat de wichter naar school worden geweest en ik in mijn eigen klas les stond te geven. Verder merk ik ook dat er een echte hele schone verbinding is ontstaan. We hebben met z'n allen de schouders ondergezet. Ik ben heel groot op dat de wichter keihard gewerkt hebben, maar ook de ouders echt wel geprobeerd hebben om er het beste van te maken. We hebben dat niet alleen gedaan, we hebben daar ook gewoon hulp bij gekregen. Punt Welzijn heeft bijvoorbeeld metgedacht in allerlei bewegingsactiviteiten voor de wichter. En zo heeft de BIEB metgedacht met leesbevorderingsactiviteiten voor de leerlingen. En als laatste het RIC heeft metgedacht aan allerlei creatieve opdrachten. Ook de vastelovend is er ook zo een. Daarin hebben we niet kunnen doen wat we eigenlijk in ons hart zouden willen. De optochten, de prinsen, de recepties, al dat soort leuke activiteiten, die kosten niet doorgaan. En toch hebben we wel in mogelijkheden kunnen denken en in kansen. Zo hebben we bijvoorbeeld op Bosseve de organisatie Driehoven. Die bestaat uit de 2 scholen en de kinderopvang. En die hebben samen een omgekeerde optocht bedacht. Nou, wie gaat dat nu in zijn werk? Zo had je bijvoorbeeld in de eerste lockdown de berkjes die achter de ramen zaten, waar je tijdens een wandelingetje door de week op zoek was gewoon naar allerlei berkjes die door achter de ramen bij de huizen werden neergezet. Nu hangen er allerlei posters die alle wichters van Bosseve, Husseve en Loorveld schoon versierd hebben en achter een raam hebben gehangen. En in de hele vastelovendsperiode kun je lekker een wandelingetje gaan maken en dan op zoek gaan. En toch dat vastelovensgevoel in ons hart te laten warmen. Want uiteindelijk is de jeugd die heeft bij ons de toekomst en het is heel belangrijk dat dat goed door blijft gaan. Ik vind het kei chic dat er gedacht is in wat wel mogelijk is, echt gedacht in kansen en we hebben de schouders eronder gezet en er echt wat van proberen te maken. Mijn naam is Bouke Kouters. Ik ben welzijnswerker bij Punt Welzijn. En mij is gevraagd om te vertellen wat wij als welzijnswerkers gemerkt hebben in de tijd van corona. In maart afgelopen jaar hebben we de coronahulplijn opgezet. En binnen een paar weken worden 300 Wierter mensen die zich hebben aangemeld als vrijwilliger om iets voor een anderen te doen. Dan kun je denken aan boodschappen halen, medicatie bij de apotheek ophalen, de hond uitlaten. Ook misschien kleine dingen die voor de andere persoon heel erg belangrijk worden. Wij als welzijnswerkers proberen mensen met elkaar te verbinden. En dat is eigenlijk ook de vastelovend. Verbinding. Samen. Wij. En dat wij, dat hebben wij afgelopen jaar heel erg veel gezien gelukkig. En dat die me denken aan de tijd dat mijn grootvader me wel eens vertelde over naberschap. Een setje ongeschreven regels hoe bij de buurt van elkaar wist waar ze moesten doen bij wat we nu live events noemen. Een geboorte, een verhuizing, een overlijden. Buren wisten van elkaar wat ze moesten doen. En wat wij gemerkt hebben als welzijnswerkers, de laatste paar jaar is dat toch wel heel erg veel verdwenen in een tijd hoe het meer ik is. Het is opeens weer wij. En dat vind ik heel erg goed om te zien als welzijnswerker. En ook dat is een linkje met de vastelovend. Want vastelovend is ook samen, is ook wij. De vastelovend vier in Oezerlijn, dat doe je met andere mensen. En wat ik heel erg hoop is als we deze tijd van toch wel een vervelende periode, dat we volgend jaar weer samen kunnen staan en samen feest kunnen vieren.
Goedenavond, mensen van Wiert. Mijn naam is Diana Jansen. Ik ben werkzaam in de ouderenzorg bij Stichting Land van Hoorne op de locatie Zuiderborg. Tju, wat was mij dit een jaar, zeg. Op de vuuravond, dat eigenlijk de bonte storm van de vastelovendse losbarstte, kijk ik terug op een stormachtig jaar. Want storm, daar zorgde er vorig jaar al voor dat de vastelovend op een heel andere manier gevierd kon worden. Activiteiten werden afgelast of moesten op een andere manier doorgang krijgen. Maar met veel flexibiliteit kosten we toch de vastelovend vieren. En het was een chic feestje. Toen niet wetende dat het storm helemaal niet meer ging liggen. Nee, daar roosde alleen maar door. En op een manier dat ieders leven op zijn kop komt te staan. Want dat is wat corona deed en nog steeds met ons doet. Het hield al een jaar in de tang. Corona hield een jaar vat op ons leven. Van de een op andere dag moesten we thuis gaan werken. Ons wichter kregen online les. Winkels, horeca, het moest touw. Ons hele sociale leven kwam stil te liggen. Maar wij in de zorg, wij stonden klaar. Een dag en nacht de strijd aan te gaan met die onbekende vijand. Dat virus dat we dronger zouden gaan krijgen. De deuren op het werk gingen touw. Families kosten niet meer op bezoek komen bij hun geliefdes. Dat doet pijn, dat is moeilijk. Maar wij zullen die taak overnemen, met liefde en met passie, zoals we dat altijd hebben gedaan en nog steeds doen. Maar ook bij ons wordt er angst, verdriet, onzekerheid. Want wij werkten in de tijd compleet onbeschermd. Er waren te weinig beschermingsmiddelen. Maar samen, als team, zullen wij dit klusje klaren. Wij zullen er sterker uitkomen. En dat is ook wat we hebben gedaan. En nog steeds doen. Nu dan wel, gelukkig met beschermingsmateriaal. Maar nee, ik wil nu niet alleen maar zeggen dat er alleen maar slechte dingen horen. Er waren ook schoon dingen die ontstonden door de corona. Zo kregen we spontaan applaus. Zo kwamen mensen uit de buurt tekeningen en kaarten brengen voor de bewoners en voor ons als personeel. Zo bakten ze lekkere dingen, kwamen lekkere hapjes brengen. En zo ontstonden er chique boeteconcerten, zo maar spontaan. Zo kwam familie vlaaien brengen. Allemaal om ons als personeel en bewoners een hart onder de riem te steken in deze moeilijke tijd. En dan nu zijn we een jaar verder. En is de storm nog steeds niet gaan liggen. Nee, de roosje nog steeds verder en we zitten er nog middenin. En met heel veel pijn in ons vastelovendshart moeten we dit jaar de vastelovend missen. Tja, het is niet anders. Nee, het kan ook niet anders. Er is geen manier om dit jaar vastelovend te vieren. Geen chic gekleurde maskers van smink. Geen schoon pakjes, geen vastelovendse muziek op de straat, geen 1 onder 1. Dat doet pijn. Echt heel veel pijn. Het enige masker wat ik deze dag met de vastelovend opzet, is dat van mijn werk. Mensen. Maar het vastelovendsvuur, dat blijft burren. Dat kreeg zelfs de ergste storm niet gedoofd. Ooit zal de zon weer gaan schijnen en vieren we meteen weer een heel chic vastelovendsfeestje. Dit jaar is er maar 1 manier. Vier choose een vastelovendsfeestje meteen, maak er iets van en dan hopelijk gaat heel rap de storm liggen en kunnen we met 1 danger volgend jaar weer een te gekke vastelovend vieren. Ik sluit af, blijf gezond, leven er ook, viva ons Wiert! Lieve rockstekerinnen en rockstekers. Vandaag is TV te gast in het Stadhuis voor een gesprek met dus opper rockstekerin burgemeester Ina Leppink-Schuitema. Je ziet van ons gewend het veel alles wat we doen in het dialect doen. Maar vandaag doen we dat in het Nederlands omdat onze burgemeester niet in Wiert geboren is, maar zich wel een echte rockstekerin moet nemen. Burgemeester Leppink, van harte welkom in deze uitzending. Dankjewel. U bent nou sinds
mei vorig jaar burgemeester in Weert. En het is natuurlijk een hele bijzondere tijd om burgemeester te worden, waar dat ook mag zijn in deze coronatijd. Alle dingen die Weert maken, hè. Ik denk aan de kermis, ik denk aan Bospop, maar zeker ook het carnaval, die zijn helaas niet door kunnen gaan. Wat is uw indruk van deze stad en van haar gemeenschap? Nou, je geeft het eigenlijk al aan. Er zijn enorm veel activiteiten in deze gemeente. Veel mensen die veel dingen samen doen. Ik heb daar wel mee te maken gehad, maar ja, helaas. Ook moeten zeggen dat het niet kan, wat mensen wel wisten natuurlijk. Maar ik heb met de mensen van Bospop een paar gesprekken gehad. En ik heb met de kermisorganisatoren gesprekken gehad. En allemaal tot teleurstelling niet door kunnen laten gaan. Maar daaruit is me wel gebleken dat er heel veel mensen zijn die heel veel mooie initiatieven hebben. En dat ook allemaal voor en met de Weertse bevolking doen. En dat de Weertse bevolking dus ook heel erg daarop gesteld is. Met name die kermis, het evenement, waar ook families, vrienden, ook van oudsher, ook degenen die elders wonen inmiddels dan in Weert, maar toch allemaal weer terugkomen met zo'n kermis. Ja, dat is natuurlijk wel heel jammer als dat dan niet door kan gaan. Maar goed, het geeft wel iets aan van de bevolking en de saamhorigheid en het belang van al die evenementen. Ja, absoluut. De carnaval staat voor de deur, althans de datum staat voor de deur. Ja. U gaf zelf al in een eerder gesprek aan, u hebt de carnaval niet met de paplepel ingegoten gekregen, maar dankzij uw bestuurlijke carrière, u bent op meerdere plekken burgemeester geweest, hebt u wel regelmatig met dit volksfeest te maken gehad. Wat zijn uw ervaringen en wat is uw gevoel bij de Vastelovens? Ja, nou, dat klopt. Ik kom uit Stadskanaal, daar ben ik geboren en getogen en met een Twentenaar getrouwd. Dus wij met z'n tweeën zijn het niet gewend, maar we wonen al wel vanaf 1980 in het zuiden, in Venlo in dit geval. En hebben eigenlijk vanaf dat moment ook die carnaval ervaren. We hebben 3 kinderen en die zijn van kleins af aan, peutergroepjes, kleuterschool, de basisschool, deden die mee met de carnaval. En ik heb gezien hoe enorm belangrijk dat is, maar ook voor die kinderen. En ja, ik moet eerlijk zeggen, ik heb me uitgesloofd op pakjes en schminken en weet ik veel wat. Het is niet echt tot groot resultaat geworden, maar dat heb ik wel. Ik heb wel gezien hoe dat allemaal gaat. Ik heb zelfs al eens meegedaan in zo'n Joekskapel. Destijds met een dwarsfluit. Ja. En voor de kinderen prachtig op school, heel low level. Ja. Maar dat was wel heel erg leuk. Ja. En we zijn ook altijd naar de optocht geweest kijken. Nou ja, dat is natuurlijk gigantisch. Ja. En ja, wat je al zegt, dat de privé-aangelegenheid zal ik maar zeggen. Maar in mijn werk heb ik het enorm veel meegemaakt. In Montferland, waar ik geweest ben, die Damserenberg, zou je zeggen dat is een eindje boven de rivieren. Maar mag ik toch echt wel zeggen, dat is net zo groot en groots als het hier in het zuiden is. Enorme optochten van 100, 150 nummers. En een gigantisch feest. Ieder op zijn eigen manier, vind ik ook wel heel erg leuk. Ik had daar ook een flink aantal carnavalsverenigingen. Ik heb daar in Venlo natuurlijk ook meegemaakt. Ben daar wethouder geweest. Heb ook al die carnavalsverenigingen altijd bezocht. De recepties bezocht, de uitkomen van de prinsen en noem maar op. Dus ik heb zowel in Venlo als in Montferland als in Horst en Maas waar ik geweest ben. En daar heb ik ook 2 keer het carnaval als burgemeester meegemaakt. Heb ik gezien hoe dat allemaal gaat. En hoe ieder zijn eigen invulling heeft. En zijn eigen uitdossing en noem maar op. Maar wel allemaal met dezelfde basis van waar carnaval uiteindelijk voor is. En dan noem ik toch met name ook dat sociale karakter. Daar heb ik echt met waardering, en doe ik nog steeds, maar heb ik met waardering gekeken. Dat heb ik echt ontdekt hier. En ik heb dat ook al in het krantje geschreven. Ik denk dat het gros van de mensen die niet aan carnaval doen, zeg maar de mensen boven de grote 4, zo is het niet helemaal, maar dat niet weten en dat onderschatten. En dat heb ik onlangs nog weer gehoord, bestuurlijk, voor collega's. Maar dat er toch ook heel wat mensen zijn die zeggen, ach ja, het carnaval, nou dat gaat er gewoon een keer niet door, maakt dat uit. Nou, zo is het dus niet, hè. Zo is het niet. En dan zie je dus echt wie dat zegt en hoe men dat beleeft. Ja. Hoe men dat ook niet weet, eigenlijk. Nou ja, onbekend maakt onbemind. Absoluut. Hè? Dat is ook in dit geval het feit. Ja. U gaf het al aan, wat het met mensen doet. Ja. Carnaval gaat in de traditionele vorm niet door, maar carnaval is natuurlijk veel meer dan de 3 dolle dagen. Hè. Daar gaat heel veel aan vooraf. In verenigingen, bij optochtgroepen, bij bonteavonden. Dat is nu allemaal niet aan de orde. Kunt u zich voorstellen wat dit met mensen doet en dat mensen daar ook een bepaalde emotie bij hebben en daar ook verdriet van kunnen hebben?
Absoluut, daar zullen heel veel mensen verdriet van hebben. Dat geloof ik zeker. En als je ook ziet, dat heb ik ook in de loop der jaren ervaren. Het is echt groot en klein. Alles en iedereen doet mee en mag meedoen en doet mee. Maar ook de mensen die in het verleden een rol hebben gespeeld. Nou, jij bent ook nog niet de oudste. Maar je mag voor je hele leven meedoen. Hè? Ja. En al die mensen, ook oud-prinsen en voorzitters en noem maar op. Iedereen die zich verdienstelijk heeft gemaakt voor die verenigingen. Die doet letterlijk tot zijn dood ook mee. Wordt ook altijd uitgenodigd, is overal bij. Dus met name ook, denk ik, de oudere mensen. Die zullen het ook heel erg missen. Want die hebben ook dat jaarlijkse contact. Maar ja, natuurlijk de anderen, wagenbouwers, al die mensen die feesten, wat jullie met de rogstekers natuurlijk qua organisatie doen, dat is gigantisch. Daar ben je bijna een jaar mee bezig. Hè? Ja. Meestal, in elk geval na de zomer, zo niet eerder. Ja. En leuk, daar heb je plezier aan. Dat zijn allemaal leuke avonden of bijeenkomsten waarin je je voorbereidt op zo'n feest. Dus ben je maanden meedoende en bereid je op voor en verheug je op. Ja, en dat allemaal gaat niet door. En dat weten mensen natuurlijk eigenlijk al het hele jaar dat eraan staat te komen, dat het niet doorgaat. Ja. En dat is wel heel erg sneu. Ja, het is meer dan dat. Hè. Het is de activiteiten, het is het organiseren, maar het is ook de sociale contacten, de vriendschappen, bij elkaar komen. Al die dingen die we juist zo missen nu. Ja. Ondanks dat heel veel vervelende dingen zijn, horen we ook vaak in de media en op andere plekken dat corona ons ook goede dingen heeft gebracht. Al klinkt dat wellicht een beetje tegenstrijdig. Herkent u dat beeld en kunt u daar wat voorbeelden van noemen? Ja, de goede voorbeelden zijn zeker, eigenlijk wat carnaval ook beoogt, hè, de saamhorigheid van mensen. En dat hebben we wel ook ervaren, zowel bestuurlijk, maar ook gewoon in de privéomgeving. Het simpele boodschappen doen voor elkaar, of eens eventjes om de hoek kijken bij de ander, wat ook steeds gezegd wordt. Hè. Een keer even opbellen en een kaartje sturen, et cetera. Dat zie je wel, dat gebeurt. In Limburg doen we dat ook. Hè. Onze gouverneur is ook onze ambassadeur in dat geval. Vraagt ons burgemeesters ook allemaal om ons in te zetten voor het Limburg Verlicht, zoals we dat hebben genoemd. Ja. Maar om het letterlijk lichter te maken. Zowel als lampen, maar ook lichter voor de mensen. Hè, van samen komen we eruit. Hè, wat iedere keer gezegd wordt. Er zijn allerlei activiteiten ontplooid in de provincie en ook in onze gemeente. Hè, waar mensen iets voor elkaar doen. Dus dat vind ik een hele goeie. En wat ik afgelopen week, je zei net al, het is tegenstrijdig. Dit is ook heel tegenstrijdig. We hadden natuurlijk een akelige week met allerlei onrust en vervelende dingen. Maar het positieve dat je ziet is dat er heel goed samengewerkt wordt tussen die diensten. Ik heb dat ook naar buiten gezegd. Onze politie heeft fantastisch werk gedaan. Maar ook de hulpverleners en ook de vrijwilligers, mensen van de moskeeën, de jongerenwerkers en ons hele eigen gemeentelijke medewerkers, heel veel, buitendienst, de BOA's, de juristen, noem maar op. Echt veel mensen die eraan samengewerkt hebben. En dan zie je ook dat het goed gaat. En dat ze elkaar waarderen, elkaar aanvullen, blij zijn met elkaars werk. Want ieder heeft zijn eigen expertise en kan dat van de ander niet. Dus dat vind ik wel heel mooi om te zien hoe goed dat gaat. En natuurlijk niet te vergeten de mensen uit de zorg en zo. Ongelooflijk wat die presteren. En altijd vriendelijk blijven, altijd hun best blijven doen. Ze lopen op een tandvlees af en toe. En dat vind ik ook fantastisch. Dus dat is niet leuk, maar het is wel enorm te waarderen. En de echte mens komt dan wel vaak boven. Dat vind ik wel. De helden van deze tijd. Absoluut, absoluut. En u gaf het al aan, het toont ook de veerkracht in de samenleving. En het toont weer creativiteit. Dus elk nadeel heeft zijn voordeel, is wel eens vaker gezegd. Ja. Het is een bijzondere tijd. Hè. Goed, in een normaal jaar, in een normale omstandigheid hadden we u inderdaad al in een eerder stadium als rogstekerin geïnstalleerd. Ja. Daar zitten wat privileges aan, waaronder het installeren van de stadsprins. Die is er helaas natuurlijk niet. Ik zat op die 11e van de 11e gewoon echt thuis hoor. Dacht ik, wij allemaal. Ik had gezellig een feestje kunnen hebben. Er is heel veel momenten dat we thuis zaten en dachten van, goh, was het maar. U bent waarnemend burgemeester, hè? Dus de procedure om tot uw opvolger te komen, die loopt. Dus het is aannemelijk dat volgend jaar carnaval u niet meer de burgemeester van Weer bent. Hoe kijkt u, denkt u, en dat is nog niet voorbij, maar hoe denkt u dat u terugkijkt op uw tijd in Weert en wat neemt u mee vanuit deze stad? Ja, in ieder geval het bijzondere van deze tijd. De aanleiding waarom ik hier gevraagd ben waarnemer te worden is natuurlijk ook niet de prettigste. Maar goed, daar hebben we een goede afronding aan gemaakt, denk ik.
Maar het corona gebeuren op zich, dat is ook heel bijzonder. En ik kwam in coronatijd binnen. Dat is al bijzonder. Nou, dat betekent letterlijk binnen. Ik ben niet veel binnen, want dat is ook niet de bedoeling dat ik hier alle dagen ben. Maar ik ken dus ook, eerlijk is eerlijk, nog niet alle medewerkers. Ik ben een aantal keren rondgelopen. De mensen werken thuis, moet ook. Een enkeling is hier, dat moet af en toe ook. Nou, dan heb ik eens wat mensen gesproken. Natuurlijk mensen van in mijn eigen portefeuille met wie ik te maken heb, die ken ik en die ken ik goed en die spreek ik veel. Maar verder eigenlijk niet, dus dat is in huis. Maar vooral buitenshuis. Een groot deel van de taken van de burgemeester is het sociale. Is het met de mensen, naar de mensen toe gaan, met de mensen optrekken, et cetera. Maar ook in waar we het over hadden, de feestjes, de openingen van allerlei zaken. Bedrijfsbezoeken. Hè. Ik ben altijd heel geïnteresseerd in welke bedrijven hebben we hier, hoe doen de mensen dat allemaal. Groot en klein en allerlei opzichten. Dat hebben we ook allemaal niet gehad. Het op bezoek gaan bij 60-jarige huwelijksparen, 65-jarige huwelijksparen. Ik heb er een heleboel gebeld de afgelopen periode. 100 mensen een 100-jarige verjaardag vieren. Nou, dat zijn allemaal leuke dingen. Hè, zoals mijn kinderen wel eens zeggen van jij zit lekker makkelijk, gaat koffie drinken en kletsen in je werk. Ja. Maar dat is een heel belangrijk element. En dat is ook heel erg leuk om te doen. Wordt heel erg gewaardeerd. Hè, dat kan allemaal niet. Dat heb ik allemaal telefonisch gedaan. Ja. Wat mensen helemaal begrijpen. Ik zeg dat ook steeds. Hè, het is logisch en mensen begrijpen het ook. Maar leuk is anders. Maar ook de taak van het bij mensen zijn bij lief en leed. Lief was dit dan bijvoorbeeld, ja. Maar ook leed, overlijdensgevallen en dat soort zaken. Niet altijd natuurlijk, maar wel bijzondere dingen waar ik de ervaring heb dat je kennelijk als burgemeester daar toch ook troost kunt brengen door aanwezig te zijn. En ook dat kan allemaal niet. En dat is wel heel jammer. Daardoor heb ik gewoon heel veel hier gemist. Dat is absoluut een feit. Zowel in de mensen als ook de omgeving, want ik kom ook nergens. Hè, en als je overal op bezoek gaat, overal naartoe gaat, nou dan ken je de hele gemeente, dan weet je wat het zo al is. Ik ben natuurlijk rondgereden, ik weet wat er allemaal is hier, maar dat is het dan ook. Ja. En dat is niet echt kennen. Dus als ik terugkijk, nou, mooie tijd gehad. Ja. Dat is ook heel goed bevallen. De mensen van het bestuur, het college, de gemeenteraad, de ambtenaren, prima, fijn meegewerkt. En blijf ik nog even een poosje doen. Maar ik heb ook wel heel veel dingen gemist. Met name door de corona. En dat is niet anders. Nee. Maar dat is wel jammer. Ja, nee, dat is herkenbaar. En dat is, er is heel veel jammer. Hè, want we moeten allemaal een stapje terug doen. Zeker. Maar zoals je al zei, ook daar komen weer mooie dingen uit voort. En ja, er is licht aan het einde van de tunnel. Hè. We komen natuurlijk nou in de vaccinatiefase terecht. Ja. Laten we hopen dat we het zo snel mogelijk achter ons kunnen laten. En dan volgend jaar weliswaar met een andere burgemeester aan een mooie vastlovend kunnen beginnen. Dankjewel. En het is wel een cliché, maar ja, je gezondheid gaat toch boven alles. Hè? En ik gelukkig, heel hard afgelopen ben ik er nog steeds. Dus laten we daar toch aan vasthouden. Ja, en laten we dat voorlopig ook blijven. Ja. Ik hoop het wel. Bedankt voor het gesprek. Graag gedaan en hele fijne dagen, ondanks alles. En alvast voor volgend jaar heel veel plezier. Dank je. Leef rockstekerinnen en rockstekers. We staan aan het begin van de vastelovend van 2021. En een jaar geleden had je nooit kunnen bedenken dat hij op deze manier aan ons voorbij zou gaan. We zitten namelijk met z'n allen thuis. Corona heeft de wereld hard geraakt. En iedereen van ons kent wel iemand die met die ziekte te maken heeft gehad, of erger nog, die er aan is overleden. Er zijn heel wat vastelovend pakjes die niet meer uit de kast gaan komen, omdat de rocksteker of het rockstekerinneke waar het er met op stap ging, er niet meer is. En precies dat is waarom we dit jaar geen vastlovend kunnen vieren. Er is een grote zorg in de wereld en die moeten we zo gauw mogelijk achter ons laten. Ook voor de rockstekersvereniging is het afgelopen jaar een heel vreemd en bijzonder jaar geweest. Vlak na de abdicatie van vorig jaar zijn we begonnen aan de voorbereiding van een normaal seizoen. Maar al heel gauw werd ons duidelijk dat het normale seizoen er niet ging komen. Met vol enthousiasme zijn we ondanks alles aan de slag gegaan om na te gaan denken over alternatieven. Alternatieve ideeën om toch de vastelovend door te kunnen laten gaan.
En daarbij hebben wij ons steeds gericht naar de criteria veiligheid, gezondheid en beleving. Je weet inmiddels allemaal wat er van over is gebleven. De vastlovend vieren wij toes dit jaar met Rog Televisie, een extra dikke vastlovend gezet en de Wierter vastlovend quiz. Op de 11e van de 11e, afgelopen jaar, hebben wij het vastlovend vuur ontstoken en doorgegeven. En dat blijven wij doen. Vandaag hebben wij ook allemaal een kerstje aangestoken. Een kerstje ter nagedachtenis aan al die vastlovend vierders die ons ontvallen zijn. Maar een kerstje is ook een symbool van hoop. Hoop dat het dus gauw weer beter moet gaan. Hoop dat wij gauw weer terug mogen naar het oude normaal. Hoop dat we allemaal gezond blijven. Binnenkort gaan we beginnen aan de vuurbereidingen van het seizoen 2021-2022. Het vuur zal blijven buren en ook in deze akelige tijd zijn er heel veel leegpuntjes te zien. Facebook heeft nog niet zo volgestangen met vastlovend foto's. Mensen hangen de vlaggen uit en draaien vastlovend muziek. We krijgen brieven van Wierter jongens en meisjes die jeugdprins willen weren of huppelpupke. Het levende bewijs van het vastlovend vuur wat door wordt gegeven en dat zullen wij ook altijd blijven doen. Van nu wens ik een hele schone, kleine, ingetogen, maar gezellige vastlovend show. En we zien heel graag uit naar volgend jaar. Met hoog in het vaandel en Demenus hert gegraveerd, leven de Rog, viva Ooswiert.